What's up boys, ik zit weer in mijn nieuwe zetel waar ik het in de vorige video over had en ik ben me zwaar aan het chillen. Ik zweer het u, dit is de beste zetel ooit. Psych, that's the wrong fucking sofa. Nee, even serieus mensen, ik ga deze video starten met een levenstip. Als je in IKEA rondwandelt en je ziet iets fucking goedkoops, wees er alsjeblieft niet door verleid, dat is waarschijnlijk fucking shit. Dit is serieus de grootste bullshit die ik ooit in mijn leven heb gekocht. 120 euro voor een zetel die je ook kunt uitklappen als bed. Het klonk te mooi om waar te zijn. Ik ben 100% zeker van dat deze zetel binnen nu en een week kapot gaat zijn. Als Ryan hier ene keer op springt, dan stort hij ineen. Moral of the story, soms is het beter om wat duurdere zaken te kopen dan goedkope shit. Daarmee wil ik niet zeggen dat je niet naar de Aldi mocht gaan, want Aldi blijft altijd gewoon simply the best. Yo mensen, mijn naam is Cassiop. Inderdaad, ik heb mijn haren nog eens gedaan en ik zie er terug 12 uit. Je moet niet in de comments reageren dat ik op een ananas lijk, want dat weet ik. Maar wat je wel moet doen is gewoon naar deze video luisteren, want ik heb een paar belangrijke zaken te vertellen. Jesus Christ, voor de mensen die nog steeds elke video geloven dat ik belangrijke dingen te hebben vertellen, what the fuck zou ik voor belangrijke shit hebben vertellen, man? Mijn leven is gewoon één grote joke. Ergens achter mijn dikke nek zat er wel ergens een gat in mijn zelfvertrouwen en dacht ik serieus van misschien maak ik slechtere video's en daarom zijn mijn views laag. Maar toen dacht ik van, hey, ik maak altijd slechte video's, dus er is geen verschil. Om even tot de conclusie te komen, YouTube is een heleboel shit aan het veranderen, zoals altijd. En het ding is, als YouTube iets verandert, het is nooit goed. YouTube fuckt die shit letterlijk altijd op. En wat er nu aan het gebeuren is gewoon als mensen video's uploaden, gewoon veel video's verloren gaan. Mensen krijgen niet een subbox, het wordt niet aanbevolen, dat je, ja. Het komt erop neer. Heel veel van jullie favoriete YouTubers die jullie volgen, kan het zijn dat jullie heel veel video's van hebben gemist. En omdat jullie nu toevallig jullie favoriete YouTubers zijn aan het kijken, raad ik jullie aan om het volgende te doen. Onderaan deze video, langs mijn naam, staat er een belletje. Klik daarop en zet meldingen aan en zo mist je nooit meer een video. Tenzij YouTube weer iets opfokt. Dan gaan we een andere oplossing moeten zoeken. En ik had vandaag het idee om naast deze oldschool praatvideo ook wat oldschool shit erin te halen, zoals reacties voorlezen. Dus bij deze mensen, ik ga reacties voorlezen van mijn vorige video. Als je mij al een tijdje volgt, dan weet je dat ik altijd negatieve reacties eruit pik of gewoon fucked up reacties en dat die gewoon grappiger zijn om te beantwoorden. Dus please, alsjeblieft, for the sake of God, voor alle goede mensen die onderaan deze video gaan reageren dat ik niet op de haters moet letten, I don't fucking let op de haters, man. Ik pak letterlijk die 0,01% negatieve comments wat je onderaan mijn video vindt. Dus wees niet ongerust, I'm okay, you know. Deze reacties zijn van onder mijn laatste video en over die video ben ik serieus tevreden geworden. Eindelijk, de eerste keer in maanden tijd dat ik nog eens tevreden was over een eigen video. Die video bevatte eigenlijk nog eens humor waarmee ik zou kunnen zeggen van na deze video kan ik met gepaste trots over straat lopen zonder dat mensen denken dat ik een rantenwiel ben. Cassiop, doe alsjeblieft iets met je leven, man. Je video's zijn niet meer grappig zoals vroeger. Waar is de oude Cassiop en waar zijn de gamevideo's? Ten eerste, je oude Cassiop is terug, want ik heb weer gewoon fucking scheidhaar zoals ik altijd een middelbaar had. En waar mijn gamevideo's zijn? Did you seriously fucking ask for that shit? Ik heb de laatste weken massa's gamevideo's geüpload en guess what, die worden drie keer zo weinig bekeken. Doe je huiswerk! Kadir, Yildirim. En daarmee wil ik zeggen, ik kijk mijn gamevideo's. En ik kom dan pas terug om in de reacties te zetten dat ik meer gamevideo's moet uploaden. Thijs Stoffelen had ook iets te zeggen. Gast, steek eens tijd in je video's. Ik kijk je al van 10k subs en toen waren ze echt veel beter. Herpak je, AUB, het wordt enkel slechter. Bij deze volgt er een stukje van een video van mij van toen ik ongeveer 10.000 abonnees had. En inderdaad, aan die kwaliteit van video's kan je zien dat er inderdaad veel meer werk is ingestoken in die video's toen dan in de video's van nu. Koken, welkom bij Dagelijkse Kost. Vandaag gaan we pepers snijden. Wat fucking moeilijk is. Ik vind dat dat toch wel koken is. Pepers snijden. Ik vind dat dat wel het toppunt is van mijn kookkunsten. Ik kan bij de wij ook pita's maken. Alhoewel, gewoon een pita brood met sla ertussen. En ketchup of zo. Ik vind dat toch wel koken. Een eiken, dat kan ik ook bakken, denk ik. Ik ben niet zeker. Nooit geprobeerd. Mama doet alles, dus ja. Dus hier is een voorbeeld van een peper. Het leven van een YouTuber. Eén keer per week één video met clickbait en dan sommige weken overslaan met een smoes. En wel zeggen dat je erg je best doet. Noem alsjeblieft een video van mij die fucking clickbait is. Alle andere fucking YouTubers gebruiken tienduizenden clickbaits en iedereen kijkt ernaar. Ik gebruik dan absoluut geen clickbait. Of af en toe een heel klein beetje, maar tegenwoordig doet iedereen dat. En dan gaat je zeggen dat ik clickbait heb. Xander Hypixel, man, get your shit together. Ik gebruik geen clickbait, ik upload meer dan één video per week. Inderdaad, ik gebruik smoesjes dat ik een heel zwaar leven heb. Maar dat is de fucking joke. En daar kom ik zelfs op terug. Hierbij volgt een reactie van iemand met een even hoog IQ als dat van de vorige drie haatreactiegevers. Foutje op het einde, vond is met DT. Kijk, ik ben misschien wel een Pool, maar dat wil niet zeggen dat ik geen Nederlands kan. Kijk, ik heb niks tegen domme mensen. En for real, ik ga niet echt iemand zijn IQ oordelen op basis van zijn taalkunsten. Maar mensen die de fucking DT-regel in 2016 nog niet snappen, moeten 5 grammatica boeken in hun reet schuiven en pas uitscheiden als ze die regel snappen. Want
Zo moeilijk is dat toch niet? Ah, hier, een leuke comment van Shane. Nee, serieus, het is echt een leuke comment. Het is iets interessants. Heb je meer plezier in video's maken omdat je in het YouTube-huis woont dan dat je vroeger thuis woonde? Als ik heel eerlijk mag zijn, denk ik dat ik nu minder graag YouTube doe dan dat ik vroeger deed toen ik nog op school zat. En begrijp me niet verkeerd. Nu ben ik 24/7 geconfronteerd in dit huis met YouTube en zou ik eigenlijk niks anders moeten doen dan video's maken. Doe ik dat? Nee. Waarom, vraag je misschien af? Wel, dat is heel simpel eigenlijk, want wat voor video's maakte ik de afgelopen jaren eigenlijk altijd? Letterlijk gewoon video's waar ik een spelletje speel of waar ik gewoon geen spelletje speel, maar waar ik vertel over mijn dag. En 99% van de verhalen was gewoon iets waar ik op school meemaakte, of na school, of tijdens school, of voor school, of weet ik veel. En zit ik nu op school? Nee, ik zit nu in een fucking nice huis, ergens in een boerenwijk, ergens in the middle of fucking nowhere. Ik maak niks in mijn dag mee en ik zit hier weg te rotten. Vandaar dat ik minder soort video-ideeën heb als vroeger, waardoor ik gefrustreerd raak, waardoor mensen van die reacties neerzetten. En waardoor ik misschien minder graag YouTube doe als vroeger. Maar still have YouTube though. Ik hou van YouTube, Google for President, Rock, fuck yeah, buio. En dan heeft last but not least Isa ook een vraag. En die vraag luidt als volgt. Ben je gelukkig in je leven gelijk het nu is? En die vraag sluit eigenlijk aan bij de vraag of antwoord die ik gaf op de vorige vraag. Ik zit op dit moment echt in een fucking rare, nice en ook niet nice periode in mijn leven. Ik bedoel, kom op. Ik maak fucking video's op het internet. En overal waar ik kom, word ik herkend en geconfronteerd met het feit dat ik internetfilmpjes maak. In principe zou ik kunnen zeggen, ey, dat is ook fucking nice. Maar nee, ergens vind ik dat niet nice. Waarom? Ik haal geen voldoening meer uit de video's die ik maak. Laten we zo eerlijk zijn. Ik ben gewoon niet trots op de shit die ik maak op YouTube. Dan kun je zeggen van, kast je op, maak dan andere fucking video's. Ja, dat is echt een nice opmerking. Daar heb je gelijk in. En daar ben ik nu over aan het werken. Om nieuwe shit te verzinnen. Om een totaal andere weg in te gaan. Of niet totaal andere weg, maar het is moeilijk om uit te leggen allemaal. Het komt erop neer, YouTube-video's maken in de zin van ik speel een spelletje, ik geef commentaar, ik maak fucking debiele video's waar ik gewoon grappig doe over mijn leven. Het blijft iets raars en dat is gewoon wat me wringt en ik vind niet dat dit gewoon iets is waar ik super trots op kan zijn. Oké, tuurlijk, het kan heel veel mensen het lachen brengen, maar die verwondering die ik jaren geleden had van gewoon de mensen te zien die van mijn video's genoten, is gewoon een klein beetje weg aan het gaan. Waarom? I don't know. En dat is gewoon wat ik graag wil uitzoeken. Maar ik hoop dat dit ongeveer uw vraag heeft beantwoord. Ben ik nu gelukkig in mijn leven? Dat heb ik nog niet beantwoord. Fucking sorry dat ik nu deze laatste vraag zo raar beantwoord. Maar dat is gewoon letterlijk mijn hersenen die shit zijn aan het vertellen. Ik bedoel, ik maak die video's waar ik deels niet trots op ben. Maar waar ik eigenlijk soort van verplicht ben om die te maken. Omdat ik nu gewoon voor deze weg heb gekozen. En al die andere fucking tijd die ik heb in mijn dag. Waar ik gewoon niet met YouTube bezig ben. Die kan ik doen met what the fuck ik ook wil. Het ding is, ik woon nu gewoon in een boerengat. Al mijn fucking vrienden, heel mijn leven ligt ergens anders. Dus ik pak een trein en ga naar daar. En pak een trein en ga naar daar. Ik doe al de shit die ik wil. Ik heb letterlijk het chillste leven die je maar kunt inbeelden op dit moment. Dat geef ik toe. En dat maakt me zot in mijn hoofd, denk ik. Ik doe te weinig shit. En ja, de ene dag is dat nice. Of het ene moment is dan nice, maar het uur daarna kan ik zeggen van what the fuck ben ik eigenlijk aan het doen. En dat is dus wat de laatste maanden in mijn hoofd rondgaat. Ik hoop dat ik daarmee jullie vraag heb beantwoord. Morgen start ik terug met studeren, want ik ga er met de jury. Hey, fuck jij, ik ga een diploma halen. So, like this video and I will be back with another video in 2 days or so. Of over een week of zo ga ik pas een video uploaden. Ik heb geen fucking flauw idee. In ieder geval, zet je meldingen aan over dit kanaal, niet vergeten. En ja, verwacht over 2 dagen nog maar eens een video met clickbait of zo. I don't know. Peace! You broke my heart, and you went away, and I sit here and suffer, girl.